ben op zoek naar vlinders. Ik heb hier wel eens slapende Icarusblauwtjes en bruinblauwtjes gevonden, maar nu zie ik er nog geen. Maar ik ben op zoek. Je zie je. Oh, daar zit er een. Waarachtig, daar zit er een. Die herken je aan hun vlagjes. Ze zit echt doodstil op een graspriet of op een bloemstengel. En dan, ja, dan gaan ze de nacht doorbrengen. Ze verstijven helemaal omdat het koud wordt. Kunnen ze helemaal tegen. En wanneer dan morgen de zon op dat lijf komt, dan warmen ze op. Dan vliegen ze op. Daar zit een Icarusblauwtje. Ga ik even filmen. Het is altijd leuk om in zo'n windluwe plek in een natuurgebied op zoek te gaan naar vlinders. Zeker in de avond, wanneer ze hun slaapplekken opzoeken. Dan hangen ze dus roerloos aan zo'n stengel. Dit is een Icarusblauwtje. Herken je aan het stippenpatroon op de onderkant van die vleugel. Kijk eens naar die stippen. Die staan echt in de vorm van een soort boemerang op die ondervleugel, op de onderkant van die vleugel gegroepeerd. En hij heeft een blauwe onderkant, dus dat betekent dat het een mannetje is. Ja, hij hangt hier dus roerloos aan zo'n grasstengel, wel diep in het gras, om zich toch nog wat beter te beschutten tegen de wind. Want er staat best een behoorlijke bries vanavond. Oh ja. Hier heb ik een bruinblauwtje. Ja, en het leuke is, ik vind hier dus ook een bruinblauwtje. Ook zo'n heel kleine dagvlinder die vrij algemeen is in Nederland en zeker in natuurgebieden. En ze komen in dezelfde gebieden voor als het Icarusblauwtje. En ze lijken sprekend op elkaar, die twee soorten. Het vrouwtje van het Icarusblauwtje is aan de bovenkant bruin. En het bruinblauwtje is ook bruin. Zowel het mannetje als het vrouwtje. Alleen, het stippenpatroon op de onderkant van de vleugel is net wat anders. Als je goed kijkt, dan zie je dat het stippenpatroon bij dat bruinblauwtje niet de vorm heeft van een boemerang, maar van een hockeystick. Er staat één stip naar de binnenkant gepositioneerd. Het ziet eruit als een hockeystick. Nou ja, het verschil tussen bruinblauwtje en Icarusblauwtje.